belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De extra meldt vandaag dat de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten tevreden is over de wijze waarop de Curaçaose economie zich momenteel aan het ontwikkelen is. Het zou alleen beter zijn als meer gezinnen van deze voortgang profiteren. Tegelijkertijd stelt de bank dat Curaçao moet werken aan een economie die gevarieerder is. Nu ligt de nadruk te veel op toerisme en zeker momenteel, waarbij meer dan 70% van alle toeristen uit Nederland afkomstig is. Dat maakt de economie kwetsbaar, aldus de Centrale Bank. Spaar- en kredietcoöperatie ACU is begonnen met een juridische procedure tegen een groep ontevreden leden. Die zijn namelijk begonnen met een handtekeningenactie om een algemene ledenvergadering op te kunnen roepen. Maar volgens bestuursvoorzitter Angelo Davila kloppen hun beschuldigingen niet. Hij zegt dat vandaag tegen de Extra. De leden zeggen dat de situatie bij ACU niet goed is, maar Davila benadrukt dat de financiële situatie van de coöperatie heel goed is en dat de coöperatie daardoor de coronacrisis heeft doorstaan. ACU heeft ruim 28.000 leden. Na Colectra, nós atuamos tempo para ser vivo, ora com mais de comunismo. Chiama no centro di cliente, a telefono 0800-035 di già luna per già vierne, fuori di 7 ore di mente e con 7 ore di noci, per turno servizio non, off per transita. Se vuoi che transita per già sabra, tambe per ora. Può per scogliere per trabocita, riva acqualectra.com e provecia a mezz'ora, pone il documento na cerca, per poi bisciata cerca nos, vai mais facile. Sì! Aqualectra su centro di cliente orta clapa servibu na e momento cuta cumini abo. De rol van de PNP in de coalitie met MFK is nauwelijks zichtbaar. De PNP is niet onderscheidend en heeft ook geen duidelijk moreel kompas meer. Dat zegt oud-PNP-lid Giselle McWilliam. Zij is momenteel parlementariër voor de partij MAN en stelt dat de PNP te weinig zichtbaar is in de coalitie en dat het lijkt alsof alleen de MFK het land bestuurt. Er is sprake van eierschaarste op Curaçao, dat bevestigt Moderno Egg Farm. De grootste producent van eieren op Curaçao stelt dat ze de afgelopen 2 jaar nauwelijks hebben geïnvesteerd omdat een groep bewoners een rechtszaak was begonnen tegen de Egg Farm. Het gaat om bewoners van de wijk Sunset Heights. Als gevolg van het gebrek aan investering heeft het bedrijf nu te veel oude kippen en die leveren te weinig eieren. Als er nu kuikens worden gehaald, duurt het 8 maanden voordat Moderno weer op het oude niveau eieren kan leveren. Tijdens de behandeling van de rechtszaak Aladdin stelde de officier van justitie gisteren dat mensen die spullen kopen via sociale media of op straat extra risico lopen. Er is vaak sprake van vervalste papieren. In de zaak Aladdin was dat het geval bij gestolen auto's die werden doorverkocht. Mensen die niet in de reguliere winkels kopen lopen hoger risico, aldus de officier. De politie heeft gisteren een man opgepakt die al 2 dagen bezig is met het stelen van ijzer, zo stelt de politie. Hij was eerder deze week in Julianendorp bezig met een grote ijzeren pijp en kwam een dag later terug met geavanceerde apparatuur. Op dat moment wist de politie hem te arresteren. In de SDKK-gevangenis vond gisteren een religieuze dienst plaats waarbij Monseigneur Louis Secco aanwezig was. Hij was de voeten van enkele gevangenen om daarmee te benadrukken dat we allemaal gelijk zijn op deze wereld en dat we er zijn om elkaar te dienen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.